Het is goed om hier weer te staan. Op toch mijn favoriete podium van Amsterdam, Nieuwe Anita. De laatste keer dat ik hier speelde is 4 jaar geleden. Het was begin 2020. En ik weet nog dat ik heel enthousiast was, want ik had lang niet gespeeld. En ik had me voorgenomen dat ik in 2020 eindelijk weer veel ging optreden. Hindsight is 2020. Dit nummer heet Hotel Apollo. Had ik toen nog niet. En voordat dit half uur voorbij is, zal ik jullie vertellen waarom het zo heet. Neem je terug naar 2000 of nog 1999. Beluisteren naar Shady en geven geen ene fuck. Ergens in een duister verleden begon ik cabaret met M&M's handtekening geschreven op mijn starter cap. Ik had bravoure aan de basisschool, de kracht van boosheid. Er voelde al sinds de basisschool een machteloosheid. Ging woorden naar mijn eigen wijze wil buigen. Zodra je hoort, dan ben je eigenwijs je wil buigen. Ik wou controle, niet meer elke dag de marionet. Maar met controller kiezen welke stappen Mario zet. Bracht gevaar in pop, noem het child's play. Geen haar in pop, ik ging gehaaid in zee. Bange tiener achter Brani zat verscholen pijn. Benarie als maar dieper, als kanaries in de kolenmijn. Mijn rapsodieën moesten tralies voor de goden zijn. Magisch als die van mijn vader, tragisch van de rode wijn. Best terwijl de teller oploopt. We vallen uit het nest, maar kijk je wel eens omhoog. En alles is een test in Hotel Apollo. Dus ik krabbel nog een tekst op een vel met potlood. Ben ik niet die jongen meer en het is niet donker meer. Ongeveer het omgekeerde, toch is daar die honger weer. Vul mijn longen en ik contempleer. Lang geleden sinds ik zong wat ik soms constateer. De storm raast en ze schopt alweer een tijdje stennis. Woorden weer kaatsen door een kop als een partijtje tennis. Krijg een kater van de rijms, maar zo verspreid ik kennis. Duld geen water bij de wijn, want dat is heiligschennis. En ik heb stiekem weer gebeden, al ben ik wars van geloof. Verander langzaam aan in een saaie, trage bejaarde. Graaf zo diep in het verleden, net een archeoloog. Dan was ik als de maan, altijd draait de baan op de aarde. En ik schrijf ieder couplet alsof het mijn laatste is. Met poëzie, een gebed, een offer, een avondmis. Dans dit lyrisch ballet wanneer ik het 's avonds mis. Hier zijn nog 4 pirouettes, gokken zo laat het is. En we doen allemaal ons best terwijl de teller oploopt. Gevallen uit het nest, maar kijk je wel eens omhoog. En alles is een test in Hotel Apollo. Tekst op een vel met potlood. Als tiener was ik kwaad, maar ik verlangde naar de basics. Zoals liefde van een vader, het was wrang, maar gaf me geestdrift. Nadien was ik nog jaren in de band van wat geweest. Dus maar misschien dat dit genade voor de man die alles heeft lukt. Als je de graaf van Monte Cristo ziet, zeg hem dat ik niet meer graaf, ik hoef zijn crypto niet. Zoete wraak, ja die smaak was mijn kryptoniet. Nu ben ik klaar met mijn klaagzang Calypso's lied. Maar ik wil niet meer liegen, lang verzweeg ik deze superkracht die ik ooit als puber bracht. Als een kerel die kan vliegen, maar toch elke fucking keer gefrustreerd in de regen op zijn uber wacht. Met die rood op gele S op zijn borst.
door de vloot te delen les. Ik ben dorst, je wil de toverdrank stelen, maar de fles is gemorst. Openlijk, de les is geschorst. We doen allemaal ons best, terwijl de teller oploopt. Vervallen uit het nest, maar kijk je wel eens omhoog. En alles is een test in Hotel Apollo. Dus ik krabbel nog een tekst op een vel met potlood. Ja, ik krabbel nog een tekst op een vel met potlood.